guys, welkom bij een nieuw filmpje. It's been a while. We zijn verhuisd, we zijn terug daar. Nu gaan we terug beginnen guys. Het is herfst, jullie kunnen het goed zien. Alle blaren vallen hier goed van de bomen. En ja, dikke baarzen jongens, dikke baarzen. Dat moet terug lukken dit jaar. Het ligt ook al goed vol met blaren, dus ik hoop dat we iets verder door nog goed wat plek hebben voor te vissen. En ja guys, we gaan het dus proberen met een nieuwe rig. De Be-Free Texas rig. Dat is met een heel speciaal loodje. Allee, een nieuwe rig is het eigenlijk niet. Het is nog altijd gewoon de Texas rig. Maar dan met een heel speciaal loodje. Dat loodje dat ga ik jullie direct laten zien Sam, op de GoPro. En dan, nu gaan we dat vandaag eerst eens proberen ook met de Carolina rig te combineren. En als dat niet lukt, dan gaan we ook terug over naar de Be-Free Texas rig. En dan gaan we gewoon Texas riggen terug met de Noiki kreeftjes, de Yabby Crow, de Mighty Mama en de Smoking Dead 2,5 inch. Sowieso eens bekijken guys. Abnormaal goeie aasjes zijn dit. Echt niet normaal. Zeker een aanrader, dus ga er zeker eens voor kijken. Peace. Dit is eigenlijk een heel raar loodje. Ik ga je even laten zien over welk loodje het gaat. Dat is de Ryugi Black Bean. Zoals jullie al kunnen zien hier, dat loodje. Heel speciaal hè. Het is een boomvormig loodje, wat eigenlijk het zwaarste punt recht naar beneden laat gaan. De Texas rig is een die dat in een boog naar beneden valt. En deze rig, die valt recht naar beneden. Dat is dus het hele leuke aan dit. De vissen kennen dit nog niet overal. Als het niet overal te zien is, of dat niet overal gepresenteerd wordt, dan gaan de vissen dat ook niet kennen en dan gaat je automatisch meer vangen. Ja guys, dit is iets wat echt goed werkt. En ik ga rap zo'n riksje maken en dan gaan we daarmee aan de slag guys. En dan gaan we proberen toch eens wat dikke baarzen nog te pakken. Hè. Ik heb ene met de Bitsy gevangen, nee, met de Noiki Caishin Jig. En deze gaat het nu doen guys. Dus tot direct en jullie komen terug op de GoPro natuurlijk. Hè. Peace. Komt ook niks voor kijken. Dat was beet. Vis. Ja. Vis on guys. Planten, planten, planten. Niet goed. Geef nu, zo van wel. Ja. Ik ben wel aan het filmen, maat. Dat ik wel aan het filmen ben. Voilà, hè. De Mighty Mama heeft het weer gedaan, zo guys. Hups, hè. Een gangster. Oh ja. Die heeft al het een en ander meegemaakt, precies. Hoge kam eigenlijk, hè. Oh. Schone vis. En op terugzetten, guys. Maar ik denk dat ik hier direct al ene kan vangen. Ik heb er een paar gezien. Ze zaten aan de kant. Beet. Beet. Vis on guys. Dikke vis. Op de Sea Rig. Het zijn geen 50ers. Oh, het zijn mooie vissen jongens. We hebben hem. Ik denk dat het juist een 40er is, want er zitten er dikkere. Op ze guys. Mooie patat hè. Echt een mooie patat. Ik ga hem terugzetten jongens. Er zitten hier veel. Is ze weg? Ik heb er net nog gezien. De
Het aasje zit al terug goed. Kijk guys. Dit is de rig. Dat is geen bullet weight. Dus je krijgt eigenlijk een soort L. Het loodje valt eerst. En dan komt de Yabby Crow na. Dat is een heel andere presentatie. Maar gewoon door het loodje. En ja. Die pakken dat dus. En die pakken dat goed. Ik verschiet ervan. Dat ze zo goed bijten erop. En nu ben ik dat eigenlijk gelijk een soort Carolina rig aan het vissen. Hè. En ja, ik moet zeggen, het werkt uitstekend goed. Heel apart vissen. Maar je kunt echt mooie vissen zo vangen. Hè. Dit is eigenlijk de Carolina rig, maar dan met in een L. En dat doet echt veel. Uw zinkmoment van uw aas is 2 keer zo lang dan dat van een Carolina rig of Texas rig. Dat is gewoon omdat dat loodje als eerste de bodem raakt en dan het aasje nakomt. En dat duurt langer dan een Carolina rig. Carolina rig komt ongeveer op de bodem en dan een seconde of 2 komt dat na. Hier kan het wel eens gemakkelijk een seconde of 5 duren dat uw aasje nakomt. En als je dat in de winter heel traag vist, hè, evenzeer een glaspareltje ertussen gegooid, dat tikt harder. Ja, ik zeg het, ik heb er nu 3 gevangen al. Ik ga eerst eens een beetje zoeken waar dat ze zitten. En ja, ze zitten er wel hoor. Oh, beet, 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 guys. Another one. Komen er echt voor, jongens. Komen er echt goed voor. Ja, is eruit. Het aasje is ook echt weg, jongens. Dus ja, je ziet het. Weer alleen. Die gaat mooi terug. En dat is dan weg. Dat was de 4e al. Op korte tijd, hè, jongens. Op korte tijd. Maar dat is ook, ja, de Yabby Crows. Hè. Die zijn zo goed. Dat werkt hier immens goed, dat aasje. Maar zoals je kunt zien. Kijk, zoals je al kunt zien. Als de lijn slap hangt, ja, ik weet niet of dat jullie dat goed kunnen zien, guys. Nu krijg je het eigenlijk een beetje meer. Kijk, het loodje gaat eigenlijk altijd recht naar beneden. En dan komt het aasje na. En dat is kei fijn. Zo vangt je echt veel vissen. En het zijn echt ook heel mooie aanbeten ook. Kijk, dit is een doosje, allemaal de Yabby Crows erin. Een paar haakjes, nog wat skirt jigs eventueel. Nu gaan we eens de green pumpkin terug gebruiken. En dat we eens plaatsen, jongens. Beetje verplaatsen, beetje bodem aftasten. Eens kijken wat dat hier zit. Niet zo heel ver uitgooien hier. Hier zaten er straks echt heel veel. Ik snap niet goed waarom dat ik die niet heb kunnen zien. Maar, oh, dat was beet al. Beet, guys. Ja, zo. Kleiner. Heeft hij wel heel diep gepakt. Oh, het is er al uit. Ik ga er rap terugzetten. Het zat redelijk diep. Kleine rakker. Missen. En dan weg is hem. Je kunt hem op een losse draad laten zakken. En dan gewoon aanspannen.
En dan een stikje. Draaien. Beetje spanning zoeken. Beet. Een kleine waffel op de top, jongens. Maar niks meer. Ik weet niet of dat beet was. Dat leek wel zo. Dus. Ja, mooi. Dat is niet schoon. Dat heeft ook diep gepakt, denk ik. Redelijk diep, ja. Moeten we onze tang ook even verpakken, denk ik. Ja. Mooi visje weer, hè? Jongens. Ik ga hem mooi weer terugzetten. Ja, een fotootje pakken. Voilà. En die is weg. Dus zwemt hij nog van voor. Zeg maar, dat is fijn. Kleine operatie. Iets te lang gewacht, denk ik. Dus kijk. Het is echt een mooi herfstweer geworden, guys. Het is nog niet koud. Dat is al een mooi voordeel. Ja. Oh, dat was beet. Dus, oh. Inderdaad. Mooi vertrokken ermee. Kleine man. Amai jongens, dit is al de 7e nu. Alsjeblieft, hangen. Alsjeblieft, alsjeblieft. Je moet even... Is dat ook goed? Voilà. Ik kan eruit. Amai, dat is nog mooi ook weer. Allemaal vlakte. Iets in de 30 denk ik. Tegenwoordig. En dat is ook weer weg. Op zijn gemakje. Oh, de Mighty Mama vangt dus ook goed vis, guys. Even kijken of dat daar nog eens iets zit.
And a little perch. Wat op de Mighty Mama, guys. Wat verlossen weer. Opzij. Weer eentje. Heel fijn. Dit is echt een zalige manier van vissen. Daar hou ik dus van. Hè. Deze tijd van het jaar is echt mijn favoriete tijd. En als je dan nieuwe dingen wilt uitproberen. Nieuwe dingen. Het is ook een beetje het aas hoor, guys. Deze is echt magnifiek aas. Ik heb hier nooit over kunnen klagen dat dit niet vangt. Alleen één kleur vind ik niet zo goed van hun. En dat is die shrimp kleur. Die vind ik iets minder. Maar dat is gewoon... Ja... Ik kan niet zeggen wat het is. En ook misschien een beetje de manier van het vissen. Zeker met dat systeem met dat loodje. Dat loodje dat knalt als eerste de grond op. En dan komt het aas langzaam achterna. Maar dan bij deze loodje duurt het veel langer. Dus de baarzen die zien dat aasje veel langer komen en die plukken dat echt soms uit de lucht. In de winter zal dat echt wel op de bodem zijn. Hè? Dus dan moet het aasje echt wel... Ik zou het moeten proberen, maar tot nu toe werkt het echt heel goed, jongens. Dit is echt een fijne manier van vissen. Heb ik gisteren een beetje doordacht. Ik zeg, ik wil zo eens een Carolina-rig bouwen. Ik wil eens kijken wat dat geeft. Hoe dat is. En ja. Tot nu toe mag ik niet klagen. Ik krijg toch mooie beten. Soms voel ik niks en ik heb vis eraan zitten. Het is toch speciaal, hè? Maar een hele leuke manier van vissen. Eens kijken of we hier nog een kunnen rapen, jongens. Het is lang geleden dat ik nog eens zoveel kort achter elkaar veel vis heb gevangen. Ik denk dat ze mij gemist hebben. En echt vooral mooie vissen. Dat moet ik wel zeggen. Oh, vision guys. Vision. Ik voel hem mee weglopen. Oh, mooie sterke. Sterke, ja. Oh, ik voel hem mooi weglopen, jongens. Another one. Niet te lang laten ze. En dat is weg. Ja, gelukkig. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.